zaterdag 20 februari 1993 opende ik, Johan Verminnen, het culturele centrum. 25 jaar, proficiat. Gefeliciteerd. Happy birthday to you. Gemeenschapscentrum De Kam in Wezenbeek-Oppum kreeg heel wat verjaardagswensen voor zijn 25-jarig bestaan. Die verjaardag werd afgelopen weekend gevierd met een heus feestweekend. Fijn om te zien dat de zaal tot in de nok van het dak, ja, ongeveer wel, gevuld is. Dat wil zeggen dat heel veel mensen De Kam een warm hart toedragen. Tijdens de feestzitting vrijdagavond keerden we terug in de tijd naar 1977. Toen kocht het ministerie van Cultuur een hoeve in Wezenbeek-Oppum aan. Maar de restauratie ervan was een hele lijdensweg. Pas 16 jaar later, in 1993, kon De Kam uiteindelijk feestelijk geopend worden. Ik denk wel dat De Kam heel belangrijk geweest is voor onze Vlaamse verenigingen. Vroeger hadden we geen enkel echt lokaal waar je kon komen, nu wel. Ik denk dat heel veel verenigingen kunnen overleven hebben dankzij De Kam. De Kam is een van de 7 gemeenschapscentra van VZW De Rand. Hun doel is enerzijds om het plaatselijke verenigingsleven te ondersteunen en het Nederlandstalige karakter in De Rand te stimuleren. Maar De Kam probeert anderzijds zoveel mogelijk internationale en anderstalige inwoners aan te spreken. Voor hen zijn er Nederlandse taallessen en er worden meertalige of niettalige producties geprogrammeerd. Ik vind het vooral prettig, de samenwerking tussen de Vlaamse verenigingen en de internationale verenigingen. En vanavond, heel het weekend, is daar eigenlijk een voorbeeld van. En daar willen we in de toekomst zeker ook verder op inzetten. De Brussels Light Opera Company, of kortweg BLOK, is een van die internationale verenigingen met ongeveer 30 verschillende nationaliteiten. De Kam is voor ons onze basis. Wij repeteren hier elke maandagavond en dinsdagavond, soms ook nog zondagmiddag. We voelen hier ons thuis, worden warm ontvangen sinds het begin al dat we hier zijn. En daarom blijven we hier ook komen. De Kam maakt er nog een volledig feestjaar van, met binnen 2 weken een gospelconcert op verplaatsing in de kerk. Meer informatie over alle festiviteiten vind je op www.dekam.be.